Dit jaar staat in het Internationaal Filmfestival het thema Free Radicals centraal. Sommige vrouwen zullen het woord herkennen uit de cosmetica-industrie, maar vergeet dat vooral. Want in het filmfestival wordt er eigenlijk mee bedoeld dat er een eerbetoon wordt gegeven aan eigenzinnige filmmakers. Mensen die op een hele onconventionele manier met film omgaan. Dit is een film van 37 minuten. Maar je kan je voorstellen dat je als je daar 37 minuten lang zou kijken naar al die afwisselende kleuren, dat je helemaal gek zou worden. En soms wordt er wel eens gezegd dat je er epileptische aanvallen van zou kunnen krijgen. Dus ja, hoe radicaal wil je het krijgen? Op het beeld zie je proeven met mensen om hersengolven te kunnen registreren. In deze zaal zie je heel langzaam een aantal dingetjes rijden en bewegen. Je hebt het niet eens echt in de gaten als je binnenkomt. Maar als je rustig door de tentoonstelling wandelt, denk je opeens, hey, er is iets verplaatst. Maar wordt film daar beter van? Ik denk dat film beter wordt van mensen die durven grenzen op te zoeken. En die durven te onderzoeken hoe dingen die we al kennen eigenlijk ook weer heel anders zouden kunnen. Het enige wat je ziet is het materiaal, wat op allerlei manieren wordt behandeld. En je ziet geen mensen lopen in beeld, je ziet geen kleuren, je ziet een stuk film wat langzaam verbrandt, je ziet water dat erop gedruppeld is en effecten heeft. Het beeld staat centraal, maar het materiaal staat centraal. En dat heeft echt een reeks aan kunstenaars geïnspireerd om juist met het materiaal filmstrook ook films te gaan maken. He, bijna zoals in de schilderkunst ook op een gegeven moment niet meer het poppetje op het doek interessant was, maar abstracte schilderkunst, het schilderij, het ding zelf. Het is meer film om de film? Ja. Film laag de film. Laag. Film de laag, film. Laag.